Welkom beste kijkers, maar ook beste luisteraars. Nog 11 minuten, 11 seconden. Iets andere uitzending, iets andere tieren, maar daar gaan we het dadelijk over hebben. Met de heren aan tafel. Hij Gerrits en Joop Aarts. En dan weet je natuurlijk al dat het over liedjes gaat. Niet aan tafel, maar op tafel staat deze funds. Die krijgen de zangers van het winnende liedje. Prachtig beeldje. Loerdswoer van zilver. Gemak door de firma Nelissen. Al heel erg lang. Dit is die van 2008 van Bram en Ruud. Maar we gaan nu even kijken. Wie wordt zo'n funds eigenlijk gemaakt? Ja, hi, welkom. Over de funds hoef ik tegen niks te vertellen, hè? Hoeveel heeft ze dat? Nee, 2 keer heb ik hem mogen winnen. 2 keer heeft ze hem mogen winnen. Ja. Ondertussen met de stijgende zilverprijs gewoon omgesmolten en harde dollars van hij staat nog, ik weet niet waar het staat, maar hij staat ergens een blierig volgens mij. Maar de heeft toch 2 te pakken? We hebben er 2. Dicht nog niet. Nee, maar ik zal me niet kriegen, want ik zing ook niet. Nee, ik zing niet. Wat duist ze wel? Liedjes schrijven. Dus en dat is behuurlijk? Nou ja, het is best prima gegaan dit jaar. Ja, vertel. Gedeelde 6 geworden met het eerste liedje wat ooit een keer in de finale is gekomen. Ja. Gezongen door Martine van der Meijden. Een meisje dat hij niet vandaan komt. Er zit een verhaal achter, hè? Nou, die komt uit Udenhout, een plaatsje in Tilburg. En die is hier komen studeren, ik denk 5 jaar geleden. En ze had het zo goed gehad in Venlo dat ze is blijven plekken. En ze vierde niet de carnaval in Brabant, maar de Venlose vastelovend. En toen dacht ik van besmettelijk, hè? Ja, blijkbaar wel. Dus we dachten van ja, wie chic is het dat ze dat nummer van ons kan gaan brengen. En ze waren ontzettend enthousiast. Dus we zien de samenwerking aangegaan. Ja, maar die spreekt eigenlijk geen woord Venloos. Dus dat was nog wel een dingetje. Maar niet zo. Eddie Wally die sprak ook geen woord Chinees. En toch kost hij een prachtige Chinese plaat in elkaar draaien. Ja, maar ook door veel repeteren en zo en fonetisch opschrijven. Ja. Is het langzamerhand wel echt steeds beter gegaan. Leuk. En werd ze getelde 6e. En de eerste keer in de finale voor ons is dat prima. Ja. We zijn hartstikke tevreden. Hartstikke mooi, prachtig. Ja, ik zal niet lullig zien. Daar duist ik het niet voor, maar daar duist ik het niet voor, hè, voor gedeeld 6e. Nee, daar doe ik het niet voor. Maar wat heeft ze gedaan? Want de mensen kennen dich natuurlijk in heel veel verschillende gedaantes, om het zo maar te zeggen. Neem eens even mij in die vooral muzikale vastelovenscarrière. Een muzikale vastelovenscarrière, oh god. Dat mag heel weer terug. Ja, toen betaalden we als klein volgens mij. Ja. Nee, als klein mannetje, ik heb jarenlang gedrumd in een band van mijn broer. En die goed? Ja, dat was de kapel van Stedde Duus was dat vroeger. Ja. En we hebben heel veel zittingen gespeeld. Dus toch ben ik een beetje mee in aanraking gekomen met Venlose lied, zeg maar. Ja. En uiteindelijk ben ik me toch gaan verdiepen. En ik weet nog dat ik een keer stond in de Verlonazaal. Daar werd zich misschien niet meer, Joop, want dat is van voor in de tijd. Ik denk het wel. Toen kreeg Wim Roeven, die had het winnend lied geschreven. En die kreeg toen de Apollos trofee uitgereikt. En daar waar ik nog een kijken en ik vond dat zo fascinerend. En toen zei ik tegen mezelf, dat wil ik ook. Ja, maar een goede muzikant was ongetwijfeld best of van zichzelf vond, hoeft nog niet een goede liedjeschrijver te zijn, hè? Nee, daar moest ze, en dat zal Joop ook wel beamen, daar moest ze een beetje in groeien. Ja. Tenminste, ik heb dat wel gedaan. Er zijn natuurlijk andere supertalenten, en daar noem ik even een Frans Pollux op. Die deed gewoon voor de eerste mee en die gaat met de eerste prijs strijken. Ja, dat zien gewoon supertalenten. Ja, als je denkt de Ad Pollux trofee, dan het zelf Frans Pollux. En is 78 in dat geval. Hè? Moest toch goede liedjes kunnen schrijven. Nee, ik heb een hele lange weg gehad door te komen waar ik wil komen. Ja. En dat heeft nou was ze best, dat klinkt zo zwoer, maar best dat is wel zo, ja. Wat zien de resultaten van 2020 vandaag?
Dat ik de 5 winnende liedjes op de cd's heb staan. Zowel Maar een Blierik. Maar net zeggen, we hebben er maar weer in het Venlo's. Ja, dus 3 in Blierik en 2 in Venlo. 3 in Blierik, 2 in Venlo. Ja, dus dat is toch wel... dat is niet niks. Dus daar zit hij gewoon de Lewis Hamilton van de liedjes schrijven. Oh ja, het is een hele toffe hobby. Ik heb er heel veel plezier. Elkaar natuurlijk allemaal niet. Hè? Nee, tuurlijk. Dat is den tijd hebben we gelukkig hebben we den tijd achter ons liggen. Zowel bij de zangers als bij de schrijvers. We hebben elkaar ontzettend veel gegund. Ja, zo dat kan ik op amen. Goed, dat is eerst keer en hij zit de monster in groeien. Merk ze dat zelf ook? Ja. Dat ze gewoon nog stappen moest maken en ook al hebben ze stappen gemaakt. Ik moet nog steeds stappen maken. Ja, ik heb nu 3 keer meegenomen met de first selectie. En dat is de eerste keer dat ze dan doorgaan naar de finale. En dat is een hele stap. Daar ben ze ontzettend tevreden aan mij. Dus voor ons maakt het ook niet uit dat ze nog niet gelijk bij de eerste veer terechtkomt. Natuurlijk wil ze voor een jaar natuurlijk wel de vierde plaats aantikken. Ja, überhaupt wil ze eerst in de finale komen. Dat is op zich al fantastisch om mee te maken. Gewoon alles door met de repetities en wie het eruit ziet. Dat is echt best wel professioneel. En maar dus eerst, we zien gedeeld 60 geworden, maar je kreeg wel heel erg veel media-aandacht. Ja, stak in de Limburger, televisie. Dat vond ik zelf ook best wel raar. Want normaal gesproken is het gewoon, de winnaar, die heeft wel een plaatsje verdiend, vind ik dan in de krant. Want dat is terecht winnaar geworden. Maar goed, misschien is Martine echt wel opgevallen, omdat het niet uit Venlo komt. En dat is best wel positief ontvangen. En ik denk dat het door aan mij te maken had dat de media-aandacht kwamen. Ik maak net voor de lol de vergelijking met tegen Lewis Hamilton. Maar Lewis Hamilton kenmerkt zich beeld nog iedere keer winnen. En al is het zien een 93ste of zien een 193ste. Is dit dan ook verzadiging besteed in het woordenboek van Ageerts, niet? Nee. Nee, andere mensen noemen het, ik kreeg de nek niet vol. Maar als er eindelijk keer, als het er eindelijk is geworden, dan wil ze is verslavend? Nou, verslavend is misschien een goed woord, maar de wil gewoon het hoe is holbaar holen. Ook met het maken van vastelovensliedjes. En de ene keer lukt het beter dan de andere keer. Dus de laatste jaren lukt het me vrij aardig, moet ik zeggen. En dat wil ik wel een keer vasthouden. Snap ik. Maar het heeft ook te maken met, en dat is misschien om het verhaal ermee af te maken. Het heeft te maken met de juiste setting. Dus ik als schrijver ben gegroeid. Maar dat wil ook zeggen dat ze samenwerkt met goede tekstschrijvers. En mensen die dat goed kunnen vertolken qua zang. En als ze dat setje is, een drie-eenheid, dan moet de successen vanzelf komen. Joop, die heeft dan nog niet zo'n ervaring. Die moesten zoeken nog. Ik bedoel, best van de muziek of van het woord? Van het woord. Wat mij altijd heeft gefascineerd. Hij geeft het al aan. Best met een dreespan eigenlijk. Hè? De ene mag het woord, de andere het geluid. En de ene spreekt het uit, om het zo maar eens te zeggen. Wie kreeg zich nou dan dat zo geschreven? Dat Emus, en dan ook nog eens Emus ik zal niet zeggen dat het meisje Venlo's niet snapt, maar niet spreekt. En daar zit dan zo'n kleine finigheden in. Wie doos ze dat al in? Dat is een goede vraag. Het scheelde wel dat ze gelijk ook het gevoel had van de tekst. Dat scheelde heel erg. Omdat ze ook in de afgelopen 4 jaar gewoon de Venlose vastelovend dit gevierd. Dus ze wist wel ze kost ook zich indenken wie dan zeg maar het voorwoord overgeeft. Maar de mos inderdaad, wat hij zit, de mos wel de juiste zanger of zangers kunnen vinden. En dat is nog best wel lastig. We hebben best wel veel in de afgelopen keer dat bij mij deden. Hebben we echt wel een zoektocht gehad om iemand te kunnen vinden die geschikt is voor een liedje. En de vis toch een kleine viever. Dat is nog steeds wel best wel een opgave om door een goeie te vinden die ook bij een liedje past. Ik moest misschien nog zoeken. Ik kan me voorstellen dat mensen zich bij dicht melden. Ik heb zin om een keer te winnen. Ja. Ik te vergeren. Precies andersom. Maar ik heb ook in de school van Joop gestaan. Hè. Ik moest ook achter de zang aan. Om ze binnen te hengelen, zeg maar. Ja, en hoe is het andersom? Ja. Ik ga nog niet vragen wat is het beste vastelovensliedje, want dat is anderen misschien met tekort. Ik stel het dich anders. Welke had Stig willen schrijven? Welke had ik willen schrijven? Dan is het toch mijn eigen favoriete vastelovenslied, dat is Jutsi Jatsi. Ja? Dat vind ik wel geweldig. Is dat alles? Klopt dat vanavond? Qua vastelovens en alles vind ik van wel. Maar dat vind ik. Daar zit alles in.
Wat is het echt een ultieme waarvan ze zeggen, maar dat vind ik zo'n mooie vondst, hè? Want ik ken misschien wat meer van de woord gewoon. Nou, misschien met de muziek. Ik zeg eigenlijk altijd, de disco dance vind ik nog steeds, dat is 40 jaar oud, maar die klinkt nog steeds van deze tijd. Ja, legendarisch. Ja, toch? En eerder ook op mijn generatie gaat er altijd op los als hij op begint te komen. Dus ik vind dat nog steeds een fascinerend liedje. Ja, dat snap ik heel erg goed. Ja. Merk sticht, het reis al lang mee, dat er verschil komt, dat er de Heste Merskes, de Welskes en de trommeltrekkers, dat zien eigenlijk de Dreewosse uitkent. Af en toe probeert er zich een reggae-pleetje doorheen te douwen. Ik weet nog toen met Venlo Verras, ik weet nog dat... vorig jaar nog. Ja, en nu de gast over de disco. Nou ja, goed, wie disco wil ze hebben, dat begint met treuten en de huurs gewoon het geschuif en geklaap. Is er ruimte voor gans andere dingen? Ja, gelukkig wel. Kijk, natuurlijk, de traditionele liedjes zullen altijd geschreven blijven. Dat blijft. En gelukkig is er nu ruimte ook veel wat anders. En dat duizen omdat de vraag anders is tegenwoordig. De jeugd van tegenwoordig, of de jongere gasten, zeg maar, die willen toch wat anders af en toe huren. Ja. En dan moesten als schrijver, en dat Joop zal dat ook wel beamen, moesten er wel een beetje op inspringen. Tenminste, dat doe ik wel, probeer ik ook. Ik probeer traditioneel te schrijven, maar dan even probeer ik ook vernieuwd te schrijven. Ja. Joop zet er kloor voor, hij zit kloor om eigenlijk die stol over te nemen. Dat weet ze niet. De toeren van hij in elk geval. Hij komt misschien wel vrij bij het volgend jaar. Goed, een gans andere jaar vastelovend, op een gans andere manier. Maar muziek, dit blijft. En of dat nou uit 1980 is met een disco dance, of de muziek van nou, wat is bij de hier voor zorgen. Vastelovend en muziek, hand in hand. Dankjewel voor het kijken en het luisteren. Dit was 11 minuten en 11 seconden.